Een moment dat je nog kent en even terug wilt zien. Waarom je lacht, gewoon nooit gedacht. We hadden pret voor 10, want door het fotoboek herinner je het weer. Kijk in het fotoboek, beleef het keer op keer. Kom je nou hier of niet? Ik heb zo'n misselijke streep om weg te ik heb hartstikke... Je wordt opgenomen. Ik heb er gewoon geen zin in. Hier, ik wil dat je hier komt. Nee, ik wil dat niet.